Pauta ye silanga mau tora no wa ye Kona osono, kona osono Mere paboni de mo A praque stelte nanga no pe amoni de Vemiere amoni da NDP Want ayer kondre na amoni Ma NDP elen wiko autoriteit wa amoni Da amoni da NDP to Dit is stap 1 van een uphill battle. We gaan ons verzetten tegen deze regering die ons jaren al in onrust en wanorde en wantoestanden zet in je dagelijks leven. En vandaag is voor ons een moment om onze stem als samenleving, als burgers te laten horen. En we gaan vandaag ook dat vergunningverhaal voor eens en voor altijd de kop indrukken. Voor elke volgende actie. De macht van dit land ligt bij het volk. Wij hier allemaal samen zijn het volk. Wij gaan het bepalen. En niet die toevallige minister of die toevallige DC. Wij hebben het voor het zeggen. We hebben een paar hele grote mijlpalen vandaag overwonnen. Onze grootste battle altijd met de protesten vanaf 2 jaar geleden is dat hele vergunningenverhaal. En die battle hebben we vandaag gewonnen. Laat het voor eens en voor altijd duidelijk zijn. We zijn gekomen, we hebben gezegd we gaan geen vergunning aanvragen. We hebben met de politie gecommuniceerd. Het is er helemaal ordelijk en veilig aan toegegaan zoals u ziet vandaag. En dit schept een precedent. En we willen geen enkel verhaal horen. Het is juridisch niet gestaafd meer. Dus we kunnen nu echt, dit is het begin van het laten horen van onze stem. Het maakt me absoluut niet uit of er nou 1, 2 of 100 of 300 mensen hier zijn. Elke stem van elke Surinamer telt. En we willen het vertrouwen terugbrengen in die Surinamers die we allemaal zijn, om je stem te laten horen. En dit is het begin. Stroom! Water! Bota, ja. Pasbom, koers, olie, ja. Regering. Ja. Thank you. Is maar een brief hoor. Hallo. Is maar een brief. Klap klap. Is er geen schel? Is er een schel? Klap klap. Goeiedag meneer. Is er ook een brievenbus? Heeft u ook een brievenbus? Ik denk dat brievenbus zetten. Oké, het gebouw. Oh, okay. De poort gaat open. Oké. Okay. Safira Yasserin, we willen graag een brief aanbieden aan de vicepresident. Is hij aanspreker of in het gebouw? Dat bent u. Oké. Okay. Kunt u aftekenen voor ons? Die brief die jullie hebben ingediend, wat was daar de rode draad in? Nou, de rode draad is dus een hele lange waslijst aan structurele problemen die niet opgelost worden, waar wij ook de oplossingen niet zien. En dat we eigenlijk tot de conclusie moeten komen na jaren wanbeleid en nu ook actueel het feit dat er gewoon geen ministers zijn, geen minister van Juspol, al maanden mensen bedanken omdat ze niet eens meer onderdeel willen zijn van dit leiderschap. Dat geeft aan dat er echt iets mis is. En wij zeggen daarom, als deel van het volk, want dat zijn wij ook, iedereen die hier samenkomt, dat wij het vertrouwen in deze regering opzeggen. Wel, ik moet niet meer brengen dat ik een volk kom, zonder een vergunning. Dat we lukken zomaar, PC en Borogrong voor ons stoppen volk. Graag mee was. Ik wacht nog steeds. En dan gaan we accident. Bij Amonide.